Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En dus gast is van de jong deputaire Johannes Kramer van de FNP. Frieske maaitietsritueel van het aanbieden van het eerste liepaai gaat ik dit hier net terug. De provincie had op een nij geen ontheffing van het ijsziekje verleend. En de vraag is of het zoks ooit weer gebeuren zal. De vraag is ook of dat slim is. Het gaat ommers nog altijd net goed met de grijde vogelstorm. En hoe zocht uw gast eens naar de protesten in het zaaneemde strekken van buslijnen? Johannes Kramer, welkom in het Politbureau. We hebben het haast door het strekken, wat dat is van die buslijnen. We beginnen met het liepaaiziekje. Ja, het lijkt het nou wel definitief gebeurd. Nou had ik het BFW-site van we vregen geen ontheffing aan. Nee, dat heb ik al een paar hier net diend. Maar ja, de BFV had ik dat er geen kans is om toch daar een ontheffing voor te verlenen. Natuurorganisaties het doen. Nou ja, ik wil net praten in termen van winners en verliezers. Ik vind het wel spietig voor een mooie traditie. En met name vooral die nooizwargers die het zo verschrikkelijk hard best doen om die liep in de grijden te houden. Dat die net meer dat Eikemijn niet meer kennen. Maar ja, het kan gewoon niet. Nee, maar natuurorganisaties winnen pleit op pleit. Zo ging ik maar even naar het verhaal van die Oostvaardersplassen. Dit hier, 2018, culturele haatzet, hier wel een mooi ierwest om dat ijsziekje, om dat nog eens onder vrouw te tonen? Ja, dat zat ik het begrepen uit de media van Algra winnen ze het doel om zeg maar, dat nog één keer rond te beginnen en te laten. En zat we niet ziek op het filmpje zeggen, want dat mooi nou net meer. Hè? Je mooit net onraadje. Omwille van dat alleen die traditie het in een ooi voor de commissaris en de burgemeester. Maar ja, de natuurorganisaties die kon net maar haar niet eens worden ook. Dus die hebben het pleit feitelijk wel gewonnen? Nou ja, zo kan je het dan wel beschrijven, ja. Ja, als het was die dat BFW die ontheffing onvregen hier, je hebt dat net verleend, hè? Nee, we hier natuurlijk wel won, maar ja, het kan gewoon net. Want juridisch jongen, de gunstige staat van de standhouding maar het ontoond wijzen voor de liep. Nou, die is net zo. Hè. Je zorgt dat die stand van de liep gewoon heel goed achteruit gaat. En maar San, ja, te begon, kan je maar droeg eigen geen ontheffing verliezen. Aan de andere kant, je kan niks steeds natuurlijk, omdat er wordt net meer zacht en toch heeft het geen gunstig effect op de grijdevoel staan. Nee, dat had ik altijd dus verwarren wist. Ik richting de rechter van, we 6.000 of 7.000 mocht je dan ziek. Maar hoe is dan zaken juridisch net weer eens een keer omgaan dan? Want het blijkt dus eigenlijk dat het net weer is dat als je net ijsziekje dat dan de grijdevoel staan beter gaat. Nee, precies. Hè. En ik in die provincie werd het ijsziekje al veel langer net mooi. Ik giet het lieker meer met liep. Maar de rechter altijd eerst nooit, is er een gunstige staat van instandhouding? Ja, is dat het geval? Dan ken het. Is dat net zo? Dan ken het net. Dus je komt net on die orde argumenten ta. Want wij vonden altijd, ja, dat heeft geen effect op een grijsvogelpopulatie. Hè? Maar dat wil je net eens uitproberen, gewoon bij een proefproces? Nou ja, ik denk net dat we dat met corona doen, maar ik denk dat we marginaal een ziekje maken van hoe kunnen we nou verzorgen dat die lip, dat het daar weer beter mag gaan. En dat die stand van de standing weer zo goed is, dan zou je op termijn misschien wel een ontheffing verliezen kunnen. Maar dus, ben we nog lang net maar maar dus akkoord gaan met het feit dat er feitelijk nooit weer uitzocht worden maar. Nou ja, wat ik wil zeggen is een enorme omslag. Ik bij de ijsziekers die zeggen van oké, nou mooi we het Eiken hebben in we zeggen de broeren mooi niet op het filmpje. Die hebben de nooizwaardig kom je dan op, hè? Ja, maar die gebroeders mooi zijn. Nou ja, voor u hoeft het Eiken mooi hoeft net. En het is toch dat er ijszacht bloeien worden kan. En dat men het Eiken hebben in maar dat men toch ik nooizwaardig gaat. Want daar is het dus, ik kom te dwaan. Namelijk zwaar dat er voldoende vrijwilligers binnen die het om die liep denken. Maar ik zeg een heel soort nooizwaardigers die ophouden als ze het liep net meenemen mooi. Is dat ik een uur? Ja, dat is spietig, maar ja, dat werkt het voor die veldmeesters. Die willen graag dat de Eiken meenemen. En dat ze het Eiken hebben meenemen, en dan hoeft het voor een pad net meer. En ik snap dat en ik begrijp dat. Maar daar ben ik nog niet al terug in. Ja, maar dan steeds je krijgt van de leden van de BVV die binnen, ze staan nog eens vier dat ze zeggen van oké, lid dat het ijsziekje, staat we dat die een lid voor zitten. Aan de andere kant zie je dus ik dat al die nijsvarkers ophouden, zat je zeggen. Dat is een pad dat ophoudt inderdaad. Ja. Dat is weer en dat is heel spietig. Ze binnen al wat waanden en dan hekken toen de vogelbeschermers mooi die breedmachine. Ja. Wat vind je daar eigenlijk van? Is dat een goede zaak om het de natuur in de hand te stellen? Vind ik een goed initiatief. Ik hoop dat ze daar nog maar de rug, de Rijksuniversiteit Grains, uitkomen kunnen om daar bij ons een ontheffing on te verlenen. Want ja, als het om zeehondjes gaat, dan vinden we het prima als die, zeg maar, als die alleenig binnen en tot de men verlid binnen. Dan wordt die van het water hellen en opwouteren in Pieterburen en dan wel loslaten. Dus op het moment dat je haaien die zeg maar, op maisbouw lezen, die geen kans van Olivien hebben, dat je die onder de breedmachine zetten en dan later weer loslaten, is op zich een goed idee.
Arno Brok, de commissaris, die gaat nou nog altijd het loon in de laatste parkering. Ja. Dat zal dit hier het geval Ja. wezen. Is dat een traditie die je dan oernemen matten of mij daar uiteindelijk ik me ophouden? Nee, ik denk dat wij die traditie vasthouden. Maar ik denk dat het aanbieden van het leerpaal, ik al ken dat feitelijk net meer zo Er wordt niks onbeheer meer. Er wordt niks aanbieden, Nee. maar het safielt het wel. Ja, ja. En je vieren daarmee dat de maaitijd waarin het land is. En ik dat die graaidvoer voor ons heel wichtig is. En we moeten machinaal om die graaidvoer heen te staan. Provincie, vrijwilligers, om ervoor te zorgen dat die graaidvoer Ja. een beter plak krijgt in ons land. Dan heb je dat eerste leerpaal van Friesland. Maar alle gemeenten doen het ik nog heel tijd. Hè? Ja. Moet dat wel in staan blijven? Of Ja, is dus- die tradities moeten we toch een keer overboord smieten? Maar de jonge generatie die het minder uitziet. Nee, ik denk dat de waardering voor de vrijwilliger, net alleen omdat er het iPhone heeft, maar ik omdat er letter nooizwaring gaat, dat we die vrijwilliger moeten we absoluut in ere houden. Want ja, die doen zoveel goeds en net toch hoe liep ik zoveel pieken, bijvoorbeeld door nestbeschermers te zetten of door het loon ongeschikte maatje voor foxen en mudden, dat ze daar toch zo goed werk leveren, dat moet de meerskip ik belenen. Ja. Laten we eens even naar een ooronderdeel van je portefeuille. Ja. Dat je die een de bus. Twee proeven waar je hem uitvieren. Lijn 51 en lijn 54 werd de bus net meer in het dorp komt. Maar de meesten naar de bus haalden, boeten het dorp te matten. Dat het voor nogal wat trelits waren. Ja, dat is net als een lieke gelukkig mooi. Hè. Die ene lijn laat het wat gunstiger als bij de orenlijn. Maar trogstings binnen de mensen niet de grote moeite maar hebben. Ja, klopt. Wat doe je met die moeite? Nou, we proberen zo volgens mogelijk die mensen in die meter te komen. Maar wij hebben wel gezegd, het reizigersbelang gaat voor het dwarsbelang. Ja, Er moeten dus- meer mensen in ons busten komen. Dus als er op die lijn 51, die Gietserk, bedaad ik, als er protesteerd wordt, toch plaatselijke belangen, toch inwoners, dan zit je hem van eigenlijk scoren dat terzijde, want het is net in het belang van het totale busvervier in Friesland. Wij maken een afwaging om het al of net te doen. Dan komen we op 20 maart maar naar buiten. Maar wat mij betreft gaan we daar maar terug. Waar dat kan, proberen we de mensen in de meter te komen. Bijvoorbeeld toch bushaltes langs de dik. We zeggen, ja, de school wil zo veilig worden kennen. Nou, dat we u uiterste best om het zo veilig als mogelijk te maken. Maar we hebben prachtige bussen in Friesland. Alleen er zitten er meer mensen in. Er moeten meer mensen in om op termijn Maar- het even weer 4 uur aan te Maar halen. hoe komen die mensen naar de meter? Nou, je strekken de lijn. Trogstings gaat het om 250 meter tot 350 meter. strekken- Verplaats je de halte. Dan komen ze net meer tot het centrum van het dorp, dat je van de dik al maakt, maar je blow op de Ja. dik Ja. richting Ljouwert, zeg maar in dit geval bij Gietserk. En daar hebben sommigen net gelukkig mee, maar oren ik wel. Haarlem zei van fijn, want dat die bus net meer tot het dorp gaat, dat is goed voor de leverheid. Meerem zei van ja, jammer dat de bus net meer tot het dorp gaat, want dat is slecht voor de leverheid. Dus Misschien is die CSE, Kramer, de provincie. Je bent eigenlijk de baas, want je Ja. verliende die concessie. Je bepalen, want je betalen. klopt. De provincie Kramer liet er volgens in eren hing je naar Hettinga, de baas van Arriva. Nee, heel dan net, want Maar die had er in december al voor pleit. Hè? Dat moet efficiënter en dat kan alleen maar op deze manier. nou, zij hadden dat net zo, maar wat er op deel komt is dat als wij het bij 4 uur houden willen, zullen er meer mensen in die bus komen, matten, zodat je ik betere opbrengsten hebben en dat je daar toch de bus vervier en de lijn ik oranje houden kunnen, met name in die zwakke gebieden. Dus door het strekken van de lijn krijg je meer mensen in de bus, we door je orenlijn beter oranje houden Ja, kunnen. dat is wel zodat de vraag natuurlijk, hè? Als je Dat het is de stekken van die vraag. lijn Ja. meer mensen in de bus kijken. En want die honderden mensen die het zien binnen, die ik in die handtekeningactie heb, misschien dat ik wel busreizigers binnen die zeggen van pakken nou de auto. Ja, dat die bus maar zit. Want we willen net mooi uw tasken helemaal naar die dik rennen, gevaarlijk. Dat is zo zelfs dat mensen dat denken kennen zo. Maar als je zorgt aan een t-shirt, 400 mensen tekenen, zetten handtekening voor het behoud van de halte. Maar dan stappen bij het winter maar 60 mensen in. En bij het zomer maar 40 mensen. Dus er zijn 440 mensen die zetten de handtekening, maar gaan nooit maar in die bus. Als de mensen in de bus houden willen, maar ze er gebruik van maken. En Ja. dat gebeurt te min. En door het strekken van de lijn, zo dat kennen. Maar dat is geen 100% Je garage. moet daar in stiepen als provincie toch tot de reizigersorganisatie wordt, hè? Ja, Rookhoff heeft dus een brief gestuurd waarin ze een paar opmerkingen maken over hoe we dat ik monitoren, hoe dan het verin is. Maar die zeggen, geen de maar terug provincie, want wij leeuwen erom dat door het strekken van de lijn, zeg ik nou wat in Greens en Drenthe gebeurd is, dat je daar toch 8 tot 10% reizigersgroei helje kennen zoenen. Andere, ja, is dat hier het geval? Is de vraag, Dat maar is dat de mag je vraag. proberen. Maar je bent in elk geval zo vier dat je hem zegt van we gaan die proeven on, maar beide lijnen 51 en 54. Ja, 20 maart zal het college daar een besluit toe nemen. Maar wij hebben geïnvesteerd in Green Jacht te verkrijgen, dus we gaan er maar terug. En wij dat kan proberen van de mensen in de meter te komen. Maar we moeten meer mensen in de bus hebben, want anders kunnen we die bus op termijn net Ja. doorheen houden. Je hebt een boeiende portefeuille. Ja. Want we hebben dan het iets aan die gwoze VI-teams. Want Ja. dat is ik van nou Ja. ouder een tongetje is Ja. het in stand zetten. Hè? Ja, Dus dat is maar de keld natuurlijk wat uitstelt, maar dat gaat nooit los. dat gaat los. Ja. En daar ben je bent er positief voor dat dat slag is. Want je hebt al wat kritiek aan ik van de Partij van de Dieren. Hè?
Ja, nee, en natuurlijk. En die mensen met hun punt ik maatje en daar is ik niks op zien. Alleen nog, als wij de boeren helpen willen om wat on hun skeer te doen, dan moet je ik maar de jagersteams waarom om. Nou, hè, waar we het nou wat beter, maar dan moet ik gewoon dus ik weer waarom naar Siberië om die dan ook even te helpen, terug daar maar jaagteams achterom te gaan om ze te verjaaien en voor te Het krijgen. zijn er maar 3 weken, hè? Dat maakt tot 1 april maait maar. Ja, maar nou begint het gas te groeien en Ja. is ik het meest kostbare voor de boer. Maar er zijn minder gozen. Er komen minder gozen. Ja, dat wie de telling van Sofon in oktober. Ja. Maar inmiddels De klimaatverhoring. binnen geworden weer op volle oorlogsterkte in Friesland. Nou, Dus zo zien hoe dat gaat. ben nog vast te volle. Hoe dat deze maand rinnen zal. We hebben er heel kwaad over hand, maar het is wel nodig dat we het erover gaan hebben. Dat zullen we nou, of we zullen naar de cartoon van Gerkop van Beek, uw cartoonist. Want hij zucht naar Johannes Kramer en zijn portefeuille. Oké. Ja, Ja, Gerkop van Beek, uw cartoonist. Johannes Kramer, dank u wel voor jouw komst naar het politiebureau. Super. En vanzelfs vregen we jou ook weer blauw beschikbaar voor het politiebureau, als dat Altijd, is. altijd. En Johan, dikke portefeuille, je komt vast even om. Dank. Oké. En dan zag je deze aflevering van het Politbureau. We zijn er Nijwieke man die vanzelfs weer. Bedankt voor het zien. Nog een hele nog verkeer.